Goedemiddag. Niet schrikken. Och, er zien 2 ponies. Och, wat leuk. We reden hier net langs. Oh, sorry. En, hallo. Hi. Hi. Bas van der Zwaan, L1. Hi, Lieke. Programma Onderweg. Hallo. Hi. Amy. Lieke en Amy. En wie heten de peertjes? Dit is Kibbedoe en dit is Pikkel. Ja, Spekkel is wel heel... ja. En wie moet hij? Kibbedoe. Kubidoe? Kibbedoe. Kibidoe. Ja, Wie heeft het bedacht? die is zo, heeft de eigenaar bedacht. Of de eigenaar Ja. bedacht. Hey, maar we reden net door langs en we zogen hier dat huisje Ja. en ik ben de pony aan het wassen. En als ze ergens nou niet, zit Rudy net, als ze nou ergens niet verwacht dat er ponies gewassen worden, dan is dat op deze plek, op een industrieterrein. Dat klopt, ja. Ja. Maar is hij altijd een peer erbij geweest dan? Ja. Ja. En deze heeft er altijd gestaan, die niet. Maar die is nu 8 jaar en die staat hier al sinds zijn 3e. Och, nou zie ik ook binnen de bordjes staan met Spekkel en Kibbedoe. Kibidoe, Ja. Kibidoe, Kibidoe. Dus ze zijn niet van jullie? Nee, de ze zijn van het paardjes. bedrijf hier. Van welk bedrijf? Van dit bedrijf. Het verhaal wordt alsmaar vreemder. een bedrijf, en wat maken ze daar, zonder namen te noemen? Het is een metaalfabriek. Een metaalfabriek. Ja. En die hebben dan hier 2 ponies lopen. Ja. Ja. En, Kibidoe, misschien moeten jullie de volgende keer eerst voeren voordat jullie ze door de carwash gaan. Ja. En hoe komen jullie bij de paardjes terecht? Oh, ik kwam hier vroeger altijd al langs. Ja, wij kwamen hier altijd langs. Met hondjes kwamen we hier altijd voorbij. En toen dachten we van ja, het is eigenlijk best wel leuk om hier de ponies te gaan verzorgen. Ze zei de eigenaar van ja, je kunt wel een keer komen verzorgen. En jullie zijn vriendinnen? Ja. Altijd al geweest? Ja. Uit Venray? Ja. Oké, dus jullie wonen hier vlakbij? Ja. En dan kwamen jullie met de hondjes hier langs of zo en dan zagen jullie Ja. de paardjes. Ja. En toen hebben jullie alle moed bij elkaar geraapt en toen zijn jullie daar gewoon gaan vragen van, Ja, soort van wel ja. wat een leuk verhaal. En Ja. hoe lang doen jullie de ponies nu al verzorgen? Oh, heel lang. Dus bijna 7 jaar al. Ja. Dus het is eigenlijk een soort van familie van jullie geworden inmiddels. Ja. En staan ze s'nachts, oh nee, ze Ja. lopen dan, We staan hier gewoon in de Ze wei. staan hier gewoon 24/7 buiten. Met een nachtdak. het hele jaar door. Ja. En jullie zijn hier elke dag eigenlijk wel. Ja. Ja, elke dag. Want jullie hebben ook 24/7 dan de taken op jullie genomen van de verzorging van Ja. de Voeren, paardjes. drinken, alles. Maar hoe zit dat nou als jullie op vakantie zijn? Ja, meestal is het dan ben ik op vakantie en dan zorgt Amy voor de paardjes en dan andersom ook. Dus Maar- zelfs daar houden jullie rekening mee? Ja, en als het echt niet gaat, dan vragen we de eigenaar en die doet dan doet wat. zij ze voeren. Ja. Jullie zitten op school, neem ik Ja, aan. ja. Hoe oud zijn jullie trouwens? 15. 15 en? 16. 16. Ja. Hier in Venray op school. Ja. Ja. Misschien ooit nog eens iets met paarden in de toekomst? Of Dat weet ik niet. Dat denk ik niet. Dat denk ik niet. wat doen jullie voor opleiding? Zit nog op middelbare school. Ja, VMBOT. Ja, zo. Ga me nou niet vertellen dat jullie ook nog bij elkaar in de Ja. klas zitten. Ja, dat is wel zo. Ja. Dus dat is echt hartsvriendinnen dus. Ja, we doen bijna alles samen. Vriendjes? Al? Nee. Nee. Geen tijd voor? Nee. Nee. Oh nee, Wat is? hij moet zijn behoefte doen. Hoe zie je dat dan? Heeft hij het al gedaan? Oh. Komt dat nou door ons? Weet ik niet. Dat denk ik niet. Dan ligt het. Wat stikken. Oh, is het een nummer 1 of een nummer 2, Rudy? Nummer 1. Oh, nummer 1. Dus ja, weet je, een grote of een kleine behoefte. Ja. Nee, dat is een ja. Ja. Dat is pakspikken anders. Dus, maar dan moet je Zal ik dus hem even halen? de Ja, moet ik hem even buiten brengen? de pony of Ja. de boodschap? De pony. Ja, de pony is wel zo leuk. Kunnen ze goed met elkaar overweg ook?
Soms. Soms. Ja, soms. Met het eten niet zo goed, maar verder doen ze gewoon alles. Samen. Ja. Dit is toch zo weggelopen uit een Pippi Langkous film. Ja, als wij ook over straat, zijn we pas over straat gelopen. Oh, heb je een Dalmatiër bij je? Nee, dat is een Shetland pony. Oh, maar hij is wel leuk. Is het een hij? Ja, het is een hij. En een zij. Hij is geboren in Duitsland. Komt uit Duitsland. Hoezo kun je dat aan ze zien dan? Dat ze uit, Nee, maar dat hebben ze mij verteld. Hij is geboren in Duitsland. En zijn echte naam is ook Manline. Manline. Ja. Maar zijn bijnaam is Pikkel. Zo noemen we hem ook altijd. Enig. Ja. Maar die was dus, hoe lang deden jullie dit nou? Bijna 7 jaar. Ja, hè? Ja. Maar toen was Manline, oftewel Spikkel, die was toen een jaar of 1. Ja. Dus die was toen heel in die klein, mini ja. Shetland pony Ja. was. Ja. En Spikkeltje, ik bedoel, Kibidoe, hoe oud is die? Die is nou 4. Och, dus die was er toen ik helemaal niet. Nee. Dus toen was hij toen alleen? Ja, Ja, die toen- heeft hier op die een heeft tijd erin gestaan. Ja. Ja. Maar je zou zeggen dan, van paardjes hebben gezelschap nodig. Ja, Ja, Merken jullie dat ze samen gelukkiger zijn dan... alleen. ja, dat Ja. is altijd. Dat is sowieso. Paarden staan liever met gezelschap in de wei. Maar voordat deze kleine mevrouw erbij kwam, was hij dus alleen? Nou, Ja, er heeft- stonden er ook nog andere hier. Ja, Blackie heeft hier gestaan, maar die is nu al 23 jaar. Die noemen wij nou ook al oma. Waar is Blackie dan? Die staat in IJsselstein. Oh, Daar staan ze allemaal. En oh, dan dus wij... de baas heeft meer Ja, Shetlandersjes. ja. Oh. Maar je gaat me toch niet vertellen dat jullie ook daar nog wel eens... Nee. Niet zo vaak. Zelden. En dan komen jullie met een fietsje hier naartoe. Maar komen er wel eens vriendinnen mee of zo? Ja, Soms wel. Maar dit is natuurlijk wel ja, Grappig, ja. het is wel een lekkere chillplek Ja. natuurlijk. Ik ben zo vrij om nog even... Dat is niet opgeruimd hoor. Wat is nou eigenlijk precies de functie hiervan? Ja, is goed. Ja, hier bewaren we alles en die slaan we alles op. Gewoon dat dat droog staat, dat het veilig staat. Kunnen afsluiten. Nou rook het net ontzettend lekker en toen stond ik daar, hè. Ja. Hebben ze nou ook een speciale shampoo of zo? Of, Ja, we zijn ze in het wassen, echt met shampoo. Andrelon. Ga weg! Serieus? Ja. Dan ga je me toch niet vertellen dat er dadelijk ook nog een conditioner in komt of zo? Nee. Dat hoeft niet. Dat hoeft niet, nee. Maar is dat wel, kunnen paardjes daar dan wel tegen? Als je daar Ja, mensen shampoo op gaat, overheen gaat gooien? Je hebt ook speciale paardenshampoo, maar dat is dan dat de huidvet niet weggaat. Maar op zich, mensenshampoo kan er ook goed voor gebruikt worden. Als je het maar niet te vaak gebruikt. En ze worden natuurlijk ook vertroeteld, hè? Kijk, Ja. want dit is, Ben jij meer de haarstyliste? Of doen jullie dat allebei? Ja. En gaan de ponies ook een beetje met de tijd mee, met de trends mee? Ja, ja. Zeker. Ja. Als jullie nou eens een dagje niet hier zijn, hè? Ja. Of zouden zijn, merk je dat aan hun? Niet zo, nee. Het enige dat ze dan een dagje geen hooi hebben, maar dat is op zich niet zo erg, want ze hebben hier genoeg gras waar ze elke dag van kunnen eten, water hebben ze elke dag. Maar aan hun gedrag kun je dat niet merken, nee. Dus je merkt niet dat ze jullie dan gaan missen of zo? Nee. Nee. Als we hier aankomen fietsen, dan hinniken ze heel vrolijk dat ze ons herkennen. Het zijn elke dag vrolijke ponies. Niet dat ze denken van, hé, daar komt Amy aan, ik heb Amy een week niet gezien of zo. Of denken ze dan misschien van, hé, eten. Nou, eerder eten denk ik. Ja. Ja. Ja, Maar bouwen jullie wel een band op met de Ja. ponies? zeker. Dat merk je ook wel aan hun. Ja, altijd. Die ponies die kunnen grapjes maken, die geven je knuffels, ja, daar kun je echt van alles mee. Ponies kunnen grapjes maken. Ja, streekjes uithalen, Echt dat ze waar? eigenwijs zijn. Ja. Gaan ze je uitproberen. En, ja.
is gewoon leuk. Met die kleine beestjes kun je toch best wel veel doen. Stel nou dat jullie 15, 16, dadelijk een keer voortgezet onderwijs. Ja. Ja. Hoe moet dat dan? Ja, dat weten we nog niet. Dat weten we echt nog niet, hoe we dat gaan doen. Want ik kan me voorstellen dat dat best wel een dingetje wordt Ja, dan. dat is zeker, ja. Dat wordt lastige tijden, ja. Studie dicht bij huis. Ja, Ja. denk het wel. Het zal vast nog wel hier een keer een gaatje over zijn dat we er naartoe kunnen, maar dan natuurlijk niet elke dag meer, nee. En natuurlijk, ik heb het net heel even... Jij weet al waar ik naartoe wil, hè? Ja. Waar wil ik naartoe dan? Nee, naar de vriendjes. Ja, naar de vriendjes. Kunnen vriendjes, potentiële vriendjes, hè? Dus, want die zijn er nu nog niet, maar zouden die kunnen concurreren met de ponies? Nee hoor. Ligt eraan, ja. Ponies gaan voor. Ik vind van wel, want een paard heeft natuurlijk ook welzijn. En er moet ook voor gezorgd worden. Ja, allebei is natuurlijk wel belangrijk. Laat ik het tot slot dan, hè? En daar hou ik erover op. Laat ik het zo formuleren. Als er een vriendje in beeld zou zijn, Ja. moet hij dan wel jullie je ruimte met de ponies gunnen? Ja. Moeten gunnen? Ja. Ik vind van wel. Ja. Ja. Nou, dan houden we het daarop. Nee, ja, is een mochten er hobby. al, mochten er al jonge mannen zijn die kijken en zeggen van, leuke meiden, dan weten ze het in elk geval vast. Ja. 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 Hey, maar ik vind het super. Ik vind het echt super wat jullie Ja, doen. leuk toch? Echt. En, Ja. en de plek is te gek. Ja, grappig ja. Ja, op Ja. een industrieterrein. Ja.